belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao heeft geen liquiditeitssteun meer nodig van Nederland. De steun die was begonnen aan het begin van de coronapandemie. Minister van Financiën, Javier Silvania, zei gisteren in het parlement dat als gevolg daarvan er nu met Nederland wordt gesproken over het intrekken van de 12,5% korting op ambtenarensalarissen. Volgens Silvania zijn onderhandelingen begonnen en kon hij verder nog weinig over de voortgang zeggen tegen het parlement. Voor de tweede keer in 5 dagen is een filiaal van de McDonald's aan de Dr. Maalweg overvallen. Gisteravond werd daar een poging toe gedaan. 5 dagen geleden wisten 2 overvallers onder bedreiging van vuurwapens en met enkele geldladers vandoor te gaan. Gisteren stonden er opnieuw overvallers voor de deur, maar ze konden niet binnenkomen. Een ruit sneuvelde, maar uiteindelijk gingen de overvallers er vandoor. De politie heeft de zaak in onderzoek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come a bo. Veel mensen op Curaçao zijn gisteren nog even gaan tanken. Vandaag zijn de prijzen namelijk gestegen. Er moet 16 cent meer voor een liter benzine worden betaald en 36 cent meer voor een liter diesel. Dat is een gevolg van de internationale ontwikkelingen rond de oorlog in Oekraïne. Volgens directeur van Azogas Hubert Raper is er geen reden tot zorg voor mogelijke tekorten van benzine en diesel. Wel kan het weer duurder worden. Dat heeft te maken met de voortgang van de oorlog, aldus Raper. Vandaag heeft het Nederlandse kabinet bekendgemaakt dat net als in Nederland ook op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba vanaf 1 april de accijns op benzine tijdelijk wordt verlaagd. Dit gebeurt tot einde van het jaar. Deze maatregel maakt onderdeel uit van het pakket dat beschikbaar is gesteld om het effect van de stijgende energieprijzen in Caribisch Nederland te dempen. Dit betekent dat tot het eind van het jaar de accijns op benzine in Caribisch Nederland wordt verlaagd met $16 per liter. Deze maatregel geldt niet voor de autonome landen in het Koninkrijk, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Zoals Access Journaal gisteren al meldde, heeft er een inbraak plaatsgevonden bij het postkantoor in Groot Kwartier. Op beelden die met een drone zijn gemaakt door extra-fotograaf Elmerik Tielman is goed te zien dat de inbrekers goed voorbereid waren. Ze hebben 2 delen van het dak opengeknipt om naar binnen te gaan. Binnen hebben ze een van de kluizen open weten te breken en zijn er met meer dan 50.000 gulden vandoor gegaan. De politie onderzoekt de zaak. Goed nieuws voor het toerisme op Curaçao. Het aantal Nederlanders dat de zomervakantie naar Curaçao wil komen is hoog. In februari van dit jaar hebben al meer mensen geboekt voor een zomervakantie op Curaçao dan in februari 2019. Dat was voor de coronapandemie. En dat betekent dat Curaçao weer veel Nederlandse toeristen kan verwachten. De politie van Curaçao heeft de bevolking gevraagd uit te kijken naar Tishaili Rodriguez. Het 14-jarig meisje is al 3 dagen niet thuisgekomen. De ouders maken zich zorgen en de politie vraagt de bevolking om uit te kijken naar Tishaili. Ze is 1,65 meter en heeft een mager postuur. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.